Ayana Rancho Grande, hallo, welkom hier in Strukland. Oktober de 4e, vandaar een buitengewoonlijk schöne dag. Dat is nu hoofd, en zoals je zien kan, dat laat je alles zo zeer goed die stroom. En vandaar, wel wie wat meer dat naam zich, Mexican Taco Lasagna. Mir wordt kurz gezegd dat hier in Canada, alles wat we hier houden, wie pizza, chicken, hamburgers en french fries. Op Deutsch wordt het dan zijn pizza en heinafleisch en klops en etchakkenstremels. Doorheen heb je Strukland. Want die Strukland chicken dan, daar wordt ergens wat gemerkt. Van alles. Eenmaal Italiaan en eenmaal Spanisch en dit en dat en dat. En we gaan van jou wel wie zeer schijnt Mexicanische Taco Lasagna merken. Mijn vriend had laatst gemerkt en hij weet me wat bellen en daarom mir dat veel zo gruwelijk zei het hoop. En dan dacht ik zo obacht. En er staat oft ganz zeggen dat ik dat zelfs merk. En dat is wat ik van jou wel. En wie ik dat van der buiten daar, dat is een wunderschöne dag van jou. Hier worden vielleicht bij ons nog mal met vleien maken zijn, dan mag je bloß de uw uitknippen en versterken, want je hem stik zijn. En wanneer je zwaar zijn, dan tell je wat ik checken. Op mijn gaan. Dat is wat we wel. Die worden hier van der buiten doen. En de vleien die hongert ook allemaal. So die worden hier met, nog mal met handwaschen en bij zijn. Maar dat worden we alle dag broeden. So dan lijkt wordt het er weer een schoven. En we gaan nu ik wijzen wat alle maakt moet. En ik hoop je gleichen dat. Dat is ja einfach. En besonders die mannen door wat we niet verstaan eten te merken. Je gleichen, je verstaan dat niet. Doe dat mal. Merkt mal schön het eten voor jullie vroeger, jullie kinderen. En nog een ding wat er zeer wichtig is, dat heb ik geleerd. Dat ik heb het personally geleerd. Eerst heb ik mogelijk ook alle soorten eten van mijn vroeger. Ik dacht dat ik daarin gevallen. En dan had ik afwastig bij omdak. En dan had je spratst, je smaterd. En dan moest de vroeger alle afnemen. En dan hier zien ze, zij willen zelfs eten meer. Weet dat we veel meer arbeid als wat ze liever bloß zelfs eten meer. So, wat je eet meer mannen. Dan dood afwaschen, dood afnemen. Kraakt dus de fruit het licht. Wat je dan kan je de fruit gevallen dan. Zo, hier van Strukland Manitoba. Nu waar we Mexican Taco Lasagna merken. Woehoe! Oké, dan wil ik mal weten wat we worden brokken voor onze Mexican Taco Lasagna. Hier hebben we gekofte glams, cottage cheese van ungefähr een stuk 3 Köffel vol. Hier haben wir eine Sippel abgeschnitten. One medium onion cut up. Hier haben wir 2 Peperschoten, eine grüne und eine rote, so ein Chili Morron, das sind bell peppers. One red one green one. Und hier haben wir was wir nennen Taco Spice. Ich wollte dort Luther noch ein bisschen Bild wiesen. Taco Spice, dort da je dann braucht, und steht Salt. En wij dat niet gaan, dan doe je wat immer spicy gleich, maakt je Fleisch, Taco-Fleisch. En hier hebben we Mexicanische fine bakkeljan. En waar je niks in de stad gaan, dan brok je wat immer fine bakkeljan je gaan. Deze gaan we nog een beetje kleine peperschoten maken. En hier hebben we peper. En hier hebben we zout. En wat je gaan, hier hebben we ruis gebroden sippelen. French fried onions. Hier in Canada gewoon dit te kopen. Wanneer niet, dan laat je dat uit. En dan heb je anders ruis gebroden sippelen te maken. Sippelpulver. En hier hebben we dan eierkerkte schobelen. Pinterschobelen. Eins je dan de rode, eins je dan de zwarte. We worden van de pinterschobelen. We worden de fien draken, dan worden we de dichtbroeden. Dan worden we dat er smeren. En hier hebben we marble cheese, dat is butterkaas, dat is witte ook jelle kaas topgeriet, dat hebben we fijn gemerkt. En dan brokken we zoveel als er dan veelt. En hier hebben we dan 3 jalapenos, 2 rode en 1 groene, want je wel een cadeau maakt. En hier hebben we van ongeveer 1 kilo oder 2 pond gemoldet rindvlees, 2 pounds ground beef. En hier hebben we corn tortillas, eins die gleich noch mit corn tortillas und eins die gleich noch mit meal tortillas.
corn tortillas, flour tortillas. Ik leg dat met flour tortillas, maar wie worden van diabetes merken? De vriend legt dat met dit, en ik leg dat met dit, diabetes. En hier hebben we 4 geslepen eieren. 4 eggs. So, nu waar we dat alle topreren, dan word ik kan wijzen wat we dan de nächste worden doen. Nu word ik nog wat billen nemen, dat je zijn kan van dit. Peperschoten en bakkeljan en deze zeppelen. Dat je dat een beetje beter zijn kan. Oké, dit tijd wordt we buiten veel merken. Hier hebben we de glams. Hier hebben we 4 eieren, waar we die hier nemen. Dat is kost een neef. En dan doen we hier peper zoveel als je gelijven. Ik leg maar weer nog veel peper. En dan, wat we dan doen, is dan doen we hier van ongeveer een koffel zo'n gerevener kaas nemen. Zo, van ongeveer zo staat. Reven dat 4 zeer fijn durch. En dan is dit de glams eruit. Zo, zeer schön. Zo, nu hebben we hier net met kaas neergereed van ongeveer een gouden koffel vol, of vielleicht een beetje meer. Zeer schön. Nu staat eruit. Zo, nu hebben we den dies gehakt. Nu kijk hem uit. Nu doen we de zeppelen hier een klein beetje bruin broden. Nu zetten we de vangen en smaak bruin te worden. En dan doen we de peperschoten, de chili marron, de bell peppers hier aan. Die van een minuut of 2 durchbroden. En dan doen we dat vleesje aan. Vangt dan zeer smaak te loten en schijn te rekken. Zeppelen en de groene peperschoten. Wauw, dat ruikt er zeer schijn. Het nächste wat we dan doen, is dan doen we dat gemolde rindvlees, ground beef, hinein. Waar we dat goed broden. Geweldig een klein beetje water bijeten. Add a little water. Waar je wel, krijg je wel een klein beetje peper mank. Door, kijk hem al. Daar worden we hier van ongeveer 1 tot 2 lepel vol mank van de taco spice. En dan waar we dat smaken. Wanneer Meier fehlt, hebben we Meier. En de nächste wat kan weten wat we dan doen. Dan het nächste, dan doe je deze Mexicanische bakkeljan hinein, Mexican tomatoes. En dan begon je dat beetje smaken. Wanneer Meier taco spice mank fehlt, dan doe je dat. Taco spice brokken we hier en steht zout. Zo begon bloß einmal een beetje smaken. Dit is een beetje een maaltijd waar je kan bloß van alles van ongeveer en smaken en wat immer je gelijk de mank fehlt, dat doe je de mank. En voor zo'n rancheros, dan schmied je er nog een paar jalapenos neer. Dat je ook goed kijken en dan reden, dat ook is voor mank. En zoals ik zei, begon een beetje smaken. En er wat fehlt, klein beetje meer zo'n taco spice, dat je een beetje meer mank en er steht zout. Wat je dat is saltig nog erst en na verfehlen war. Oké, we zetten dat flesjes klaar. Waar we dat hier uitnemen en dan wordt het even hier uitmaken. Next wat we worden doen is schobelen afhärten en de fijn maken en riefvrij beans, dat het fijne schobelen zijn. Gewoon weten waar het zit van die sporig is. Doch, dan trekken we de schobelen zeer fijn. We hebben hier eingekekte schobelen, pintos. Waar de zeer fijn maken en dan wordt het weten wat we dan doen. Nu hoort je maar her. En dan zit je tortillas broden, eentje down niet. Ik leg dat wanneer een beetje brood zijn, dan smaakt een beetje schöner voor mij. Dan doe ik, we hebben een spray is dit. Doe een beetje sprayen van beide zijden. En dan steht er een vaatbrood en waar je dat niet aan zo'n spray is dit. Dan doe je bloß een klein beetje schmurz. En bepensel je de tortillas een klein beetje en dan krijg je bloß een klein beetje een pan beetje abhärten.
Dan haben die een veelvuldig Geschmack. So, nu kijk je maar, nu worden de tortillas die al een klein beetje bruin maken. Die haben die al een beetje bespreid, een beetje bepenseld met schmutz. Kijk hier waar dat fizzelen daar. Ik weet dat een beetje van dichterbij uit. Oh ja, waar de smaak bruin maken en dat is wel right. Nu kijk je maar. Ja, dit wil echt niet zijn. Een schöner Geschmack geben. Die sind nicht so raktisch und schmutzig. Und doch, die haben dort gebratenen Geschmack. Ich check den mal. Papa. Okay, da werden wir nun mal ans Mexican Taco Lasagna machen. Was ich einmal aus, je nach Kinder werden, dann denkt ihr dann mal schön mit Scheierscheiß von durchschneiden. So von der Seite Gelegenheit, wir haben hier eine Tortillas. Wow, den wird so feierkantig schneiden. Kracht es dort. Ja. Da packt das ich einmal. Und dann das wo wir hier mit so ziehen, dann das ist dort. Dann kann hier mehr so dort checken und dann das Feuersteck hier in diese kleine Flut. Die kann gerade Flut brauchen wir wel. So, nu haben wir Feuertortillas gebären. Und dann nehmen wir Schaufeln. Da du eine Scheck Schaufeln nehmen für Vielzahl dick. Straks es dort. Oh ja. Ja. Kijk maar dort. En dan, wat we dan worden doen, dan wollen wir hier eerst een klein beetje Käse even. Käse kann ja in der Keimel nicht zu viel merken. Wir haben hier eine kleine Pan, wir wollen das mit Korntortillas merken, die andere Pan, die wollen wir dann mit Mehltortillas merken. Kriegst du es dort und hier haben wir recht Franzosen Zippeln, weil der Hahn braucht die Räder ein bisschen mank. Und dann, was wir dann tun, ist dann ein klein bisschen der Glams even, een kleine Scheck, dass wir die Glams mit der Eier und alles zu machen. Als je down dat te maken, als je down nicht, wie gleichen dort. So, wir wollen dann eine kleine Scheck ein bisschen even. Kraakt es dort, check mal das. Das schafft aber so kraak von dir. Bei jo, check mal dort. Und dann, was wir dann tun, ist dann, da wir nach Ware anbieten. Und dann wollen wir, da will ich noch ein bisschen durch Fleisch even, check mal. Wie das Fleisch, was wir heute noch gut gemacht. Kraakt so. Ja. Sehr schön Fleisch. Von der wo wie schönen Ofenkast haben. Du check mal, nu har du Fleisch da. Und dann machen wir einfach mal ein bisschen mehr Käse. Kriegst du es dort. Wir wollen machen wir mehr Käse Deel holen. Ja. Und dann, was wir dann tun, ist dann noch einmal war der Tortillas, das ist dort eben. Wir wollen es da Feuer konnte ich schneiden, hier der bloß ein Feuer viel schneiden und dann ist das nicht so schlimm, dass alle, da klick mal dort, kriegst du es dort, wo alle, und ich will nicht wissen, was wir dann tun, und ich haben wir reingemerkt. Da haben wir die Tortillas, war ein bisschen eben, und da war ein bisschen Cottage Cheese eben, und Käse, und dann, wat je wissen, wat we dan de nächste worden. En je kan het zo wel, want je meer Käse wel, en dan meer tortillas, en dan meer Fleisch. Dat is goed nee, du kriegst es dort. Dan doen we nog wel een beetje Fleisch. Kriegst es dort. En dan wollen we hier nog een beetje Käse hebben. En ik moet zeggen, dan is dit eruit. En dan willen we den baken. En dan wel wie omkasseren. Nu kijkt mal dat. Ja. Hier nog een beetje Käse was. So. Ik moet zeggen, deze is nu zo meer vorig. Hier nog wel een beetje een Russische French fried onions even. Ja. Dat is right. Nu willen we den baken. Ja, nu kijkt mal. Nu hebben we hier 2 stuk. Dit is met Korntortillas. Dit is met Mehltortillas.
Nu werden we die bakken. Nou wordt het van ongeveer 375 graden bakken laten, Fahrenheit, van ongeveer 20 minuten of zo, waar het erin gebakt is. En dan wel wie ongezien. Oké, nu kijk maar. Nu hebben we onze bakkeljan, een beetje avocado. Hier is ons Taco Lasagna. Dus een beetje meer bakkeljan en grijns. Nu werden we onze schieverheid maken. En voor zo'n mensen wordt een beetje sour cream gelijk, een beetje zure schmont. Je doet een beetje zure schmont op. Als die gleichen dat, als die gleichen nog niet, ik gleich dat. Zo. Zo. Nu wel wie onkas eten. Ai, ai, ai. Daar willen we nu ovenkast eten. Woehoe. Mexican Taco Lasagna. Han hier mehrere Stunden mit geklaut. Aber erklärt das zu dir. Ich guck je mehr an der Rück. Immer han. Weil wir Gott dankbar sind und daher war er gut gewesen, das zu uns. Wir haben was konnten eten. Und ich weiß, es sind viele Menschen, die haben schwere Typen. Wenn wir so kicken dann, wo die Uhren kommen, oder die dort in Florida und ein großer Sturm gewesen, dass viele Menschen haben ihr Haus verloren, alles ungewohnt. Wel voor die mensen beten. En die in Städten was das wir können. Aber wir haben, Gott sei Dank für Jünd, Gott sei Dank für diese Multit und Gott sei Dank für alles, was uns mit gesegnet auf dieser Welt. So, nu will wir eten. Wordt het klein beetje salten. En nog een ding wel we, dat werden we niet vergeten. Dat geeft dan gewoonlijk een klein beetje een beetje, wat ze naam op Engels een kickstart. Dat een klein beetje moed geven. Ha! Krak ze start. Oeh, papa. Oh, nog eenmaal. Dat weer niet nog. Bloß nog eenmaal een lepeltje vol. Ah! Oh, perfect. En dan hoorst je mal dit, dan moeten we nog dit ook nog maken. Mexicanische eten, Mexicanische Pepsi, hard. Ah, hier zit dat erbij maar schijn. Maar even gaan, nu willen we dit mal smaken. Je kan dit merken en dan kan je afvrieren. En eieren bakken, dan hier kan je het opduiven en bakken. Schmeckt immer schijn. Oh. Mijn vriend had dit 2 weken terug gemerkt. Ik was zo afjanstig. Nu brok ik niet meer afjanstig zijn. Ai, ai, ai. Dit smaakt fijn. Want die bent nog helemaal weer opduiken. Oh! En we gaan deze had ik gemerkt met meeltortillas. Mijn vrienden legt dat weer met kartortillas. Aber mir schmeckt das alles schön. In het grüne wat ik hier had, is simpeljuk oder green onions. Schmeckt sehr schön an dat zure schmonte even. Weer het leicht, deed je dat ook. Hiervan, Strukland, Manitoba.